Yo mensen, leuk dat jullie kijken naar een gloednieuwe vlog hier op mijn kanaal. Ik ben Brooklyn en ik ga vandaag mijn kamer veranderen. Deze kast staat al klaar, want we gaan even alles verplaatsen alvast, volgens mij. Daarna gaan we de kast ophalen. En ja, dan wordt alles veranderd. Het wordt heel erg ziek, denk ik, vind ik. Maar ik ga me eerst even aankleden, dus doen we even zo. Oké mensen, ik ben aangekleed en ik weet niet wat ik nu ga doen. Maar daar gaan we achter komen. Ik ga de vraag, ik ga mijn haar ook even doen, want dat is wel nodig. En mijn kamer waarschijnlijk een beetje opruimen nog. Want dit moet nog opgeruimd worden en zo. En ja, dat ja, spreekt voor zichzelf wel. Oké mensen, we zitten nu in de auto. En zoals je hier kan zien, ik heb een plaat tegen mijn hoofd aan staan. En daarachter liggen nog meer spullen, dat zie je nu niet. Maar er liggen nog zo'n plaat, deze voor mijn zusje. En dan ligt er nog een 1,40 meter plaat, die is voor mij. En dan 5 stalen poten en iets voor de bank. Dus we gaan nu naar huis rijden van Ikea. En dan zie ik jullie zo meteen thuis weer. Oké mensen, hier zoals jullie hier zien, hier is al mijn bureau. Het is nu helemaal weg. Dus we gaan nu, ik wil nu heel raar. We gaan nu de andere dingen doen. Het bureau zo meteen in elkaar zetten. En dan moet het helemaal goed komen. Oké mensen, hier liggen alle spullen op mijn bed. Maar mijn bed is al veranderd. Dus we gaan eventjes nu het bureau hier zo gaan we in elkaar zetten. Daar liggen de poten. En die gaan we dan daar neerzetten. Met het bultscherm die kant op gaat. En ik kijk dus die kant op. Dus het gaat er goed uitzien, denk ik. Daar heb ik geen last van de zon, omdat ook nog dat folie eroverheen zit, dat soort van blindeer of ja, wazig maakt. Dus dat moet helemaal goed komen. We gaan even het bureau in elkaar zetten en daarna ga ik weg naar de Basic Fit met Ole. Kijk aan mensen, het bureau staat in elkaar, hier liggen alle spullen nog. En ja, 1 meter verder lang, helemaal perfect. Kosten, of ja, is niet zoveel ruimte. Ik heb hier genoeg ruimte om naar bed te gaan nog. En dan gaat hier mijn bureau toe staan en dan ga ik zeg maar gewoon zo kijken. Dus dat moet helemaal goed komen. Ik ga me even omkleden zometeen, want ik moet al bijna weg. Dus en dan daarna ga ik lekker naar huis weer en werken. Daarna in de middag. Maar daar heb ik nog wel genoeg tijd voor om nog even te kijken en alles te laten zien. Oké mensen, Ole is erbij. Het staat lekker trap te lopen. We zijn nu op 200 stappen bijna. Er zit een kleine warming-up. Het moet helemaal goed komen. We hebben mijn telefoon bij me voor als we de oefening niet weten. Dus daar gaan we zeker voor gebruiken. Maar we gaan voor de 300 stappen en dan gaan we iets anders doen. Wat is een kleine warming up? Ja. Volgens mij denk ik echt de hand op snel. Ja, nou, was gewoon goed. Ja, gelukkig. Kijk eens aan, Ole is lekker bezig met de legpress. Ik ga het dus niet tegenaan laten gaan. Echt een shorty. Je bek jongen, jij hebt het net ook 2 keer gedaan. Ja, 2 keer, ja, boeien. 7, nee, 5, 6. 7. 8. 9. Oh, 10. 11. 11. 12. Maar ik moet er 2 extra doen. Hè? Eentje. 2. Oh, 13. 14. Let's go. Ja, yes. Oké mensen, dat was onze kleine gym speurtocht ding. Sta ik nu in mijn kamer. Maar ik ga nog niet alles laten zien. We zagen een klein beetje net. Daarom sta ik nu ook zo. Ik ga vanavond ga ik alles laten zien. Want dan zie je het goede licht van de toetsenbord en zo van alles. En dan is ook alles aangesloten. Want nu is het nog een beetje een rommeltje. Maar nu ga ik eerst werken. Want dat moet natuurlijk wel gebeuren. Ik ga mijn schoenen aandoen. En dan ga ik op naar werk. Want ik moet van 4 tot 6 werken vandaag. Maar daar heb ik geen zin in. Dus, maar ja. Moet wel gebeuren, jammer genoeg. Oké mensen, ik ben thuis. Ik ben net klaar met werken. Ik heb een blikje energy, want ja, ik heb de energie nodig op dit moment. Ik kan wel eventjes mijn kamer laten zien van before, zeg maar. Hoe het nu is. En dan ga ik vanavond, als het een beetje lukt, ga ik de after laten zien.
Want nu ligt het nog heel rommelig, ga ik gelijk even veranderen. Eerst op mijn computer. Want dat ja, is gewoon het meest nodig op dit moment, omdat ik mijn video nog moet bewerken. Maar hier zo is de before. Hier zo nog wat dingen. Daar zo is die kast die daar stond eigenlijk. Mijn bed staat zo. Mijn setup is op dit moment dit. Maar er worden allemaal veranderd, zoals ik zei. Die hangt er nog wel nog steeds, de ledstrip ook. Mijn schoenen staan nog wel hier zo. Ga ik ook een ander plekje verzoeken. Dit is allemaal nog hetzelfde, allemaal draden. Dat moet er goed komen. Dat is mijn vader trouwens. Dat is het enige dat jullie kunnen zien van mijn vader op dit moment. Als dat mag, ik ga het even vragen. De volgende keer misschien kunnen jullie mijn vader zien. Ik weet nog niet wanneer, misschien bij vlog 100 wel dat ik mijn ouders laat zien. Want dat is op zich best wel al een mijlpaal, 100 vlogs achter elkaar. Dagelijks vloggen is al best wel lang. Maar voor nu ga ik even mijn setup klaarmaken. En ga ik zo meteen een kapsalon eten. Oké, mensen, het is eindelijk tijd. Het is voor mij bijna tijd om te gaan slapen, het is 11:15. Maar het is tijd voor de roomtour als eerst, dus die gaan we als eerst doen. Dus laten we hier beginnen. We komen de trap op. Ik ga even doen of we de trap komen. We komen de trap op. Zie je gelijk twee persoonsbed. Dik vet huts, knuffelbeertje die ik had gekregen. Dat is voor je handen, zeg maar zo. Ja, je had pols kan trainen eigenlijk. Afstandsbediening met mijn Xbox controller daaronder mijn kussen. Want dan ga ik hier zo. Twee bekers die ik had gewonnen met de Fortnite. Luchtje, de kaart van mijn zusjes. Die maakt een leuk geluid. iPad. Iets van geen niet belangrijk. Mijn vader. Dat is hem. Daar liggen allemaal spelletjes. Slash DS en zo. En nog steeds de befaamde foto nodig. Hier zo mijn schoolboeken. Mijn oude processorfoto. Daar mijn schoenen. Hierachter heb ik nekkussen met allemaal random spullen. Een Xbox 360 controller, een Nerf-isolen. Niet zo heel boeiend. Hier heb ik allemaal wat elektronica voor computers of zo. En lichten. En toetsenbordknopjes. Hier zo heb ik allemaal spelletjes waar ik niks mee doe. En al mijn Lego boekjes over hier. Over hier. Hier gewoon. Hier zijn mijn leesboeken die ik nooit heb gelezen. Behalve de Geronimo Stilton. Maar ja, die heb ik nog wel. En hier is mijn Xbox die aangesloten is op mijn computer die hier staat. Of mijn computer, oh joh. TV die hier staat. Dat is voor de Albert Heijn. Mondnachtbeugel. Batterijen. Klokje. Hier is mijn kledingkast. Hier is een beetje rommelig met de draden, maar het moet wel goed komen. Wat fitness spullen. Sportkleding. Onderbroeken, sokken. Broeken. Dat zijn meestal jongensbroeken aan de rechterkant. En ja, daarboven soms ook. Ja, het is heel random. Daarboven ben ik nog achter die pet. Scheermesje. Oortjes. Pet. En ik weet niet waarom dat er nog ligt. Dat is van de orthodontist die ik had gekregen. Omdat ik klaar was bij de ortho ofzo. Maar helemaal prima. Gaan we hier zo naar mijn slippers. Slippers, schoenen. En kleding. Andere verwarming. Want ja. Best wel prima. Hier hebben we trouwens echt nu heel veel ruimte. Heb ik nu heel veel ruimte. Ik kan hier makkelijk lopen. Deze gaan we nog. Morgen krijg ik een kabel binnen. En die gaat dan helemaal hier omheen. Ligt nog steeds hetzelfde. Gaat helemaal omheen naar mijn setup. Dit is hem. Hij is nu heel clean. Mijn controller heb ik even daar gelegd. Mijn microfoonarm hier zo. Ik ga misschien ook nog een monitorarm kopen. Zodat die. Nu staat hij heel schuin. Zeg maar heel raar namelijk. Hij kan 90 graden draaien of zo. Of 45. Maar anders zou die onder mijn muismat komen. Die ik ook nog binnen krijg. Maar dat komt binnenkort wel. Hier zo mijn headset. Mijn toetsenbord met de verschillende knopjes. Microfoon. Beeldscherm. 144 euro voor als mensen het nodig willen, willen weten wat het is. Webcam. Zakdoekje. Voor als ik verkouden ben of zo. Nee, ga denken. Die staat er ook nog. Drinken. Want ja, Spafruit is best wel lekker. Muis. En die moet ik even weghalen. Of kijken wat ik erop ga schrijven. En hieronder. Ja, mijn bureaustoel. Hieronder mijn computer. En daar zo achter is een sterrendoos voor mijn computer. En dat is eigenlijk al mijn hele kamer op dit moment. Ja, maar ik heb niet te zeggen, dat is alles. Ik ben nog niet klaar met mijn kamer. Mijn kamer moet nog afgemaakt worden, maar dat komt toch goed. Deze muur wordt uiteindelijk later, veel later nog ook wit gemaakt als het goed is. Dus dat duurt nog wel eventjes. Maar ik ga nu slapen, bedankt voor het kijken. Hopelijk hebben jullie genoten. En dan zie ik jullie morgen bij een nieuwe vlog. Vergeet niet te liken, te abonneren hieronder. Belletje aan te zetten. En dan zie ik jullie morgen om 8:00 bij een nieuwe vlog hier op mijn kanaal. Bedankt voor het kijken. Ciao.